Vroeg aankomen bij het hotel. Voor de check-in tijd. Goedemorgen, ik heb een reservering. Goedemorgen, mevrouw. Wat is uw naam? Mijn naam is Sarah Collins. Een moment. Ik zoek het even op. Natuurlijk. Ja, ik zie uw reservering, mevrouw Collins. Fijn. Maar het spijt me, de check-in tijd is om 3 uur. Oh, hoe laat is het nu? Het is nu 11 uur 's ochtends. Ik zie, ik ben dus vroeg. Ja, u bent 4 uur te vroeg. Dat begrijp ik. Mijn trein kwam eerder aan dan verwacht. Dat gebeurt soms. Is er een mogelijkheid om nu al in te checken? Laat me even kijken of de kamer al klaar is. Dank u wel, dat waardeer ik. Een moment graag. Natuurlijk. Het spijt me. De kamer is nog niet klaar. Ik begrijp het. Maar ik kan uw bagage hier bewaren. Dat is heel behulpzaam. U kunt uw tassen bij ons achterlaten. En dan kan ik de stad gaan verkennen? Ja, dat is een goed idee. Is er een leuk café dichtbij? Er is een gezellig café om de hoek. Oh, mooi. Ik heb nog geen ontbijt gehad. Het café opent om 8 uur. Het is nog steeds open. Perfect. Ik ga daar naartoe. Wilt u een wegservice om 2:30? Ja, graag. Op mijn mobiele telefoon. Ik kan u ook een tekstbericht sturen. Nog beter. Dank u wel. Wat is uw telefoonnummer? Het is 055 2847. Dank u wel. Ik stuur om 2:30 een bericht. Dan kom ik terug om in te checken. Ja, uw kamer is dan zeker klaar. Wat is het tarief voor mijn kamer? Het is €120 per nacht. Is ontbijt daarbij inbegrepen? Ja, dat is inbegrepen. Perfect. Dank u wel voor uw hulp. Graag gedaan. Geniet van uw ochtend. Dank u wel. Tot vanmiddag. Tot dan. Fijne ochtend verder. De wifi op de hotelkamer werkt niet. Excuseer mij, meneer. Ja, mevrouw. Hoe kan ik u helpen? Ik heb een probleem met de wifi. Oh, wat is het probleem precies? Het werkt niet op mijn kamer. Dat spijt me te horen. In welke kamer verblijft u? Kamer 304. Laat me dat even controleren, mevrouw. Dank u wel. Heeft u het juiste wachtwoord gebruikt? Ik denk het wel. Ik gebruikte het wachtwoord op de kaart. De kaart op uw kamer? Ja, het kleine witte kaartje op het bureau. Goed, dat is het juiste wachtwoord. Maar het verbindt nog steeds niet. Is het bij alle apparaten of maar één? Ik probeerde mijn laptop en mijn telefoon. Allebei. Het kan zijn dat de router op uw verdieping kapot is. De router? Ja, het apparaat dat het wifi-signaal verstuurt. Ik zie. Wat kunt u doen? Ik bel meteen ons technische team. Dank u wel. Ik heb internet nodig voor mijn werk. Dat begrijp ik. We lossen het snel op. Hoe lang zal het duren? Ongeveer 30 minuten, denk ik. Dat is niet te lang. Ondertussen kunt u de wifi in de lobby gebruiken. Heeft de lobby een andere verbinding? Ja, die is sneller en werkt altijd. Goed, dan ga ik naar beneden. Het wachtwoord voor de lobby is Hotelgast 2024. Laat me dat even opschrijven. Hier, ik schrijf het op een kaartje voor u. Dank u wel. Onze excuses voor het ongemak. Het is oké, ik weet dat het niet uw schuld is. Ons team belt uw kamer zodra het is opgelost. Op de kamertelefoon? Ja, blijft u alstublieft dicht bij de telefoon. Dat zal ik doen. Is er een bureau dat ik kan gebruiken in de lobby? Ja, er is een business center naast de lift, met tafels en stoelen. Dat is heel fijn, dank u wel. Nogmaals, onze excuses. Geen probleem, dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Fijne middag. Verder. Dank u wel, u ook. Een lunchbox bestellen bij de hotelbalie. Goedemorgen, ik heb een vraag over de lunch. Natuurlijk. Gaat uw gang. Ik ga vandaag op excursie. Wat leuk. Waar gaat u naartoe? Naar het Nationale Park.
Een hele dag? Ah, u bent de hele dag weg. Ja, van 9 tot 5 uur. En u heeft lunch nodig. Precies. Kan het hotel een lunchbox voorbereiden? Ja, natuurlijk. Dat bieden we aan. Wat zit er precies in? Een broodje, wat fruit, een snack en een fles water. Dat klinkt perfect. We kunnen ook een klein dessert toevoegen. Ja, graag. Ik hou van zoetigheid. We hebben koekjes of een brownie. Een brownie, alstublieft. Goeie keuze. Verder nog iets? Kan ik het type broodje kiezen? Ja, we hebben kalkoen, kaas of tonijn. Kalkoen, alstublieft. En wilt u wit brood of volkorenbrood? Volkorenbrood, alstublieft. Perfect. Hoeveel kost de lunchbox? Dat wilde ik u eigenlijk vragen. Het is €15. Dat is redelijk. Kan het op mijn kamer worden gezet? Ja, natuurlijk. Welk kamernummer? Kamer 210. Genoteerd. Hoe laat moet het klaar zijn? Om 8:30 ochtends. Perfect. Mijn excursie begint om 9 uur. We zetten het klaar bij de receptie. Moet ik hier komen om het op te halen? Ja, zeg gewoon uw naam. Mijn naam is Linda Green. Mevrouw Green, dat noteer ik. Kunt u ook een extra fles water toevoegen? Ja, dat is €2 extra. Dat is prima. Dank u wel. Dus dat wordt €17 in totaal. Perfect. Ik hoop dat u genoeg genoot van het Nationale Park. Dank u wel. Ik ben heel enthousiast. Het is dit jaargetijde heel mooi. Dat heb ik gehoord. Fijne dag. Verder. Dank u wel. Geniet van uw uitstapje. Een kamer met zeezicht boeken voor een jubileum. Goedemiddag. Ik heb een reservering. Goedemiddag, meneer. Wat is uw naam? James Porter. Een moment, meneer Porter. Dank u wel. Ja, ik zie uw boeking. Goed. Ik heb een vraag over mijn kamer. Natuurlijk. Wat is uw vraag? Ik vroeg om een kamer met zeezicht. Ja, ik zie dat verzoek hier. Is de kamer beschikbaar? Laat me dat even controleren. Ik heb 2 weken geleden geboekt. Ja, dat kan ik zien. Het is belangrijk voor mij. Ik begrijp het. Is het een speciaal verblijf? Ja, het is onze trouwdag. Oh, gefeliciteerd. Dank u wel. Mijn vrouw houdt van de zee. Dat is heel romantisch. Ik hoop dat de kamer beschikbaar is. Goed nieuws. Kamer 512 heeft een prachtig zeezicht. Geweldig. Is het op een hoge verdieping? Ja, de 5e verdieping. Heel mooi uitzicht. Perfect. U kunt de oceaan zien vanaf het balkon. Er is een balkon. Ja, het is een deluxe kamer. Is er een extra kost? Ja, het is €30 extra per nacht. Hoeveel nachten verblijf ik? 3 nachten, volgens de boeking. Ja, dat klopt. Dat is prima. Mijn vrouw zal heel blij zijn. Ik ben er zeker van dat ze het geweldig zal vinden. Hoe laat komt ze aan? Pardon, wat bedoelt u precies? Sorry, ik bedoel, mijn vrouw komt vanavond om 7 uur aan. Ah, ik begrijp het. De kamer is klaar om 3 uur. Goed, ik wil graag een verrassing voorbereiden. We kunnen bloemen in de kamer zetten. Echt? Hoeveel kost dat? €25 voor een boeket. Ja, graag. Rode rozen als het kan. Natuurlijk. Fijne trouwdag, meneer Porter. Dank u zoveel. Hier is uw sleutelkaart. Dank u wel. Fijne middag verder. Geniet van uw verblijf. Dank u wel. Roomservice bestellen op de kamer. Hallo, dit is kamer 406. Goedenavond, mevrouw. Dit is roomservice. Hoe kan ik u helpen? Ik wil graag wat eten bestellen. Natuurlijk. Wat zou u willen? Kunt u me zeggen wat er beschikbaar is? Ja, we hebben broodjes, soep, pasta en salades. Dat klinkt goed. Wat voor soep heeft u? Tomatensoep en kippensoep. Ik neem de kippensoep, alstublieft. Goeie keuze.
Verder nog iets? Ja, een grilled cheese sandwich. Uitstekend. En een glas sinaasappelsap? Ja, graag. Wilt u ook nog water, plat of bruisend? Alleen het sinaasappelsap, dank u wel. Goed. Wilt u nog een toetje? Wat heeft u? Chocoladeert of ijs? IJs, alstublieft. Welke smaak? Vanille, chocolade en aardbei. Welke smaak precies wilt u? Vanille, alstublieft. Perfect. Laat me uw bestelling herhalen. Ja, graag. Kippensoep, grilled cheese sandwich, sinaasappelsap en vanilleijs. Dat is correct. Het totaal is €22. Kan ik betalen wanneer het aankomt? Ja, of ik kan het op uw kamer zetten. Zet het maar op de kamer, kamer 406. Kamer 400, mevrouw Thompson. Kate Thompson. Dank u wel, mevrouw Thompson. Hoe lang zal het duren? Ongeveer 25 minuten. Dat is prima, ik heb geen haast. Is er nog iets anders? Ja, kunt u extra servetten meebrengen? Natuurlijk, we brengen altijd bestek mee met de bestelling. Perfect, dank u wel. Wilt u het eten op een dienblad? Ja, graag. Goed, we kloppen op uw deur binnen 25 minuten. Dank u zoveel. Eet smakelijk, mevrouw Thompson. Dank u wel, tot zo. Verwarring tussen bad- en zwembadhanddoeken. Excuseer mij, meneer. Ja, mevrouw. Hoe kan ik u helpen? Ik heb een klein probleem. Natuurlijk. Wat is er gebeurd? Ik denk dat ik de verkeerde handdoek heb gebruikt. Oh, wat bedoelt u precies? Er waren 2 soorten handdoeken in mijn kamer Ja, één is voor de badkamer. en 1 is voor het zwembad. U gebruikte de zwembadonk voor uw douche. Ja, dat klopt. Ik begrijp dat. Dat is makkelijk te verwarren. Ze lijken hetzelfde voor mij. De zwembadhanddoek is een beetje groter. Echt? Dat heb ik niet gemerkt. Dat is oké. Het gebeurt vaak. Het spijt me. Geen reden om u te verontschuldigen. Ik zal het de volgende keer onthouden. De zwembadhanddoek heeft een blauwe streep. Een blauwe streep, oké. De badkamerhanddoek is gewoon effen wit. Ik begrijp het nu. Wilt u schone handdoeken? Ja, graag. Allebei de soorten. Natuurlijk. Ik stuur ze naar boven. Dank u wel. Wat is uw kamernummer? Ik bedoel, in welke kamer verblijft u? Kamer 215. Ik stuur ze binnen ongeveer 10 minuten. Dat is perfect. Gaat u vandaag naar het zwembad? Ja, daarom vroeg ik het. Oké, ik zorg dat u een frisse zwembadhanddoek heeft. Dank u wel. Is het zwembad nu open? Ja, het is open tot 9 uur 's avonds. Fijn. Het is nu pas 4 uur. U heeft nog volop tijd. Is het zwembad op het dak? Ja, neem de lift naar de 8e verdieping. 8e verdieping, oké. U heeft uw sleutelkaart nodig om er te komen. Ik heb mijn sleutelkaart bij me. Perfect. Is er een kost om het zwembad te gebruiken? Nee, het is gratis voor alle hotelgasten. Geweldig, dank u wel. Geniet van uw zwempartij, mevrouw. Dank u wel. Fijne dag verder. U ook. Tot ziens. De kluis in de hotelkamer gaat niet open. Hallo, ik bel vanuit kamer 318. Goedemiddag, mevrouw. Hoe kan ik u helpen? De kluis in mijn kamer gaat niet open. Oh, dat spijt me te horen. Ik heb mijn paspoort er vanmorgen ingelegd. Ik begrijp dat. Dat is belangrijk. Ja, ik heb het vanmiddag nodig. Natuurlijk. Laat me u helpen. Heb ik iets verkeerd gedaan? Misschien. Hoe heeft u de code ingesteld? Ik drukte 4 cijfers in en toen sloot ik de deur. En nu voert u dezelfde 4 cijfers in? Ja, maar er verschijnt een rood lampje. Rood betekent dat de code fout is. Maar ik ben zeker dat ik de cijfers goed onthoud. Weet u zeker dat u de juiste klommen indrukte? Ik denk het wel.
Ik gebruikte 1, 2, 3, 4. Probeer het opnieuw. Druk langzaam. Oké, een moment. Neem uw tijd. Nog steeds een rood lampje. Ik stuur iemand naar uw kamer. Dank u wel. Hoe lang zal het duren? Ongeveer 15 minuten. Oké, ik wacht in de kamer. Onze technicus heeft een speciaal gereedschap. Een speciaal gereedschap? Ja, het opent elke kluis in het hotel. Dat is een opluchting. We moeten eerst uw identiteitsbewijs zien. Mijn identiteitsbewijs? Heeft u een ander document? Ja, ik heb mijn rijbewijs. Dat is prima. Goed, ik houd het klaar. Er is trouwens een kleine tip voor de volgende keer. Ja, Schrijf uw code op papier en bewaar het in uw tas. dat is een goed idee. Niet in de kluis natuurlijk. Ja, dat begrijp ik. Onze technicus klopt 3 keer op de deur. Oké, ik zal daarop letten. Zijn naam is Mike. Dank u wel, ik ben opgelucht. Geen probleem, we lossen dit snel op. Dank u zoveel. Graag gedaan. Tot zo. Veel te veel handdoeken op de kamer. Goedemorgen, meneer. Goedemorgen, mevrouw. Hoe kan ik u helpen? Ik heb een grappige situatie in mijn kamer. Oh, wat is er dan? Er zijn veel te veel handdoeken. Te veel handdoeken? Ja, ik telde 12 handdoeken. 12 handdoeken? Ja, in kamer 207. Oh, dat is ongewoon. Ik denk dat de schoonmaakdienst een fout maakte. Dat denk ik ook. Het spijt me zeer. Het is oké, het bracht me aan het lachen. Fijn dat u de humor ervan ziet. Maar er is niet genoeg ruimte in de badkamer. Natuurlijk, dat is een probleem. De handdoeken liggen overal. Ik begrijp het. Ik stuur iemand naar boven. Dank u wel. Hoeveel handdoeken zou ik moeten hebben? Dat wilde ik u eigenlijk vragen. Voor 1 gast, 2 badhanddoeken. En een handdoek voor de handen? Ja, 2 badhanddoeken en 1 handdoek. Dus 3 in totaal. Ja, 3 is standaard voor 1 persoon. Ik heb er 12, dus 9 extra. Ja, we halen die weg. Wilt u dat ik ze ergens neerleg? Nee, onze huishoudster verzamelt ze. Oké, ik leg ze op de vloer. Ja, of op het bed is ook prima. Op het bed dan. We sturen iemand binnen 10 minuten. Dat is snel, dank u wel. Mag ik u iets vragen? Natuurlijk. Hoe lang liggen de handdoeken er al? Sinds gisteravond. Ik kwam laat aan. Ah, dus het gebeurde tijdens de avonddienst. Dat denk ik ook. Ik zal met het team praten. Wees alstublieft niet te streng voor hen. Dat waardeer ik. Iedereen maakt fouten. Dat is heel begripvol van u. Het was toch wel een verrassing. Dat kan ik me voorstellen. Nogmaals, mijn excuses. Geen probleem. Dank u voor het oplossen ervan. Graag gedaan, mevrouw. Fijne dag verder. U ook. Tot ziens. Op de verkeerde verdieping uit de lift stappen. Excuseer mij, mevrouw. Ja, meneer? Ik denk dat ik op de verkeerde verdieping ben. Oh, welke verdieping heeft u nodig? Ik heb de 6e verdieping nodig. Dit is de 4e verdieping. Ah, ik drukte op de verkeerde knop. Dat gebeurt soms. De liftknoppen zijn heel klein. Ja, dat weet ik. Ik ben het daarmee eens. Ik drukte 4 in plaats van 6. Makkelijk om te doen. De cijfers lijken op elkaar in het donker. De lift is inderdaad een beetje donker van binnen. Ja, u heeft gelijk. Neem de lift terug. Hij staat aan het einde van de gang. Aan het einde van de gang? Ga linksaf. Dan ziet u hem. Dank u wel, ik was in de war. Verblijft u op de 6e verdieping? Ja, kamer 617. Ah, ik ben ook op de 6e verdieping. Echt? Is kamer 602 views aan het einde van de gang? Nee, het is dicht bij de ijsmachine. Dicht bij de ijsmachine. Ja, u zult het horen. Goed, dat zal me helpen het te vinden. De kamers op de 6e verdieping hebben allemaal een mooi uitzicht. Echt?
Ik heb het uitzicht nog niet gecontroleerd. Dat zou u moeten doen. U kunt de stad zien. Oh, dat klinkt prachtig. 'S Nachts zijn de lichtjes wonderschoon. Ik zal er vanavond naar kijken. Bent u hier voor werk of vakantie? Vakantie, 3 dagen met mijn familie. Wat leuk. Heeft u kinderen? Ja, 2 jongens, 7 en 9 jaar oud. Ze zullen het zwembad geweldig vinden. Ja, dat is het plan voor vanmiddag. Het zwembad is op het dak. Ik weet het, de receptie vertelde het me. Goed, geniet van uw vakantie. Dank u wel en bedankt voor de aanwijzingen. Geen probleem, fijn verblijf verder. U ook. Tot ziens. Een schoonmaakdienst inhuren voor het appartement. Hallo, Sparkle Clean schoonmaakdiensten. Hoi, ik wil graag een schoonmaakdienst. U heeft de juiste plek gebeld. Ik heb nog nooit een schoonmaakdienst gebruikt. Geen probleem, ik leg alles uit. Dank u wel. Wat voor soort schoonmaak heeft u nodig? Wat voor soorten biedt u aan? Reguliere schoonmaak, dieptereiniging of verhuisschoonmaak? Wat is het verschil? Regulier is wekelijks of 2-wekelijks onderhoud. Zoals stoffen en stofzuigen? Precies, plus dweilen en de badkamers. En dieptereiniging? Dat is grondiger, binnen, kasten, apparaten, echt alles. Ik denk dat ik reguliere schoonmaak nodig heb. Hoe vaak zou u ons willen laten komen? Misschien 1 keer per week? Dat is onze populairste optie. Welke dag komt goed uit? We hebben plek op dinsdag en donderdag. Donderdag komt goed uit voor mij. Ochtend of middag? Ochtend, alstublieft, rond 9 uur. 9 uur 's ochtends werkt perfect. Perfect, dat komt goed uit. Hoe groot is uw woning? Het is een appartement met 2 slaapkamers. Ongeveer hoeveel vierkante meter? Rond de 80 vierkante meter. Dat duurt meestal ongeveer 2 uur. Hoeveel kost het? €85 per bezoek voor uw grootte. Is dat een vast tarief? Ja, geen verborgen kosten. Wat is er inbegrepen in de schoonmaak? Alle kamers, badkamers en de keuken. Brengt u uw eigen producten mee? Ja, alle schoonmaakmiddelen en apparatuur. Wat als ik huisdieren heb? Geen probleem, we houden van huisdieren. Mijn kat verstopt zich misschien voor u. Dat doen ze meestal. We zijn voorzichtig. Moet ik thuis zijn? Dat is niet nodig. Veel klanten geven ons een sleutel. Is dat veilig? We zijn volledig verzekerd. Alle schoonmakers zijn gescreend. Dat stelt me gerust. Heeft u verder nog vragen voor mij? Nee, ik denk dat u alles duidelijk heeft uitgelegd. Wanneer kunt u beginnen? Deze donderdag, als u wilt. Perfect, laten we dat doen. Ik heb uw adres nodig. Eikenstraat 45, appartement 3B. Geweldig. Tot donderdag om 9 uur. Dank u zoveel. Graag gedaan. Fijne dag. Verder. U ook. De loodgieterbel, of een verstopte gootsteen. Hallo, met Mike's loodgietersbedrijf. Hoi, ik heb een loodgietersnoodgeval. Wat is het probleem? Mijn keukengootsteen is helemaal verstopt. Loopt het water terug? Ja, het loopt helemaal niet weg. Heeft u een ontstopper geprobeerd? Ja, dat werkte niet. En afvoerreiniger? Ik goot er 1 uur geleden wat in. En nog steeds geen verbetering? Niets. Het blijft gewoon staan. Dat klinkt als een serieuze verstopping. Kunt u vandaag nog iemand sturen? Laat me ons schema even bekijken. Alsjeblieft. Ik kan mijn keuken niet gebruiken. We hebben een technicus beschikbaar om 2 uur 's middags. Dat is perfect. Wat is uw adres? Esdoornlaan 87. Is het een huis of een appartement? Een huis. Makkelijke toegang tot de keuken? Ja, de voordeur leidt er direct naartoe. Op welke verdieping is de keuken? Begane grond. Dat maakt het makkelijker.
Hoeveel gaat dit kosten? De voorrijkosten zijn €75. En de reparatie zelf? Dat hangt af van de verstopping. Kunt u een schatting geven? Meestal €100 tot €200 voor verstoppingen. Zal de loodgieter het me vertellen voordat hij begint? Absoluut. Geen verrassingen. Dat is goed om te weten. Hij zal eerst het probleem diagnosticeren. En dan geeft hij me een prijs? Precies. U keurt het goed voordat we werken. Welk gereedschap gebruikt hij? Meestal een loodgieter. Wat is dat precies? Een lange, flexibele kabel die pijpen vrijmaakt. Beschadigt het de pijpen? Nee, het is heel veilig. Hoe lang duurt het? Meestal 30 minuten tot een uur. Dat is niet te lang. De meeste verstoppingen zijn snel opgelost. En als het iets ernstigers is? We leggen u alle opties dan uit. Oké, ik voel me al beter. De loodgieter heet Dave. Komt hij om 2 uur? Ja, hij belt voordat hij aankomt. Dank u zoveel. We zorgen dat u snel weer stromend water heeft. Dat hoop ik. Tot straks. Tot 2 uur. De slotenmaker bellen na het buitensluiten. Secure Lock Services. Hoe kan ik helpen? Hoi, ik ben buitengesloten van mijn huis. Oh nee, bent u veilig? Ja, ik sta buiten. Goed, geen zorgen, we kunnen helpen. Ik liet mijn sleutels binnen liggen. Dat overkomt iedereen. Ik voel me zo dom. Echt, het is heel normaal. Kunt u snel iemand stoer? Waar bevindt u zich? Dennenstraat 123. Dat is in ons servicegebied. Hoe snel kan iemand komen? Ongeveer 20 tot 30 minuten. Dat valt mee. We hebben een technicus in de buurt. Gelukkig. Is het een huis of appartement? Een huis. Wat voor soort slot? Gewoon een normaal deurslot. Ook een nachtslot? Ja, ik heb het nachtslot op slot gedraaid. Dat zijn dan 2 sloten? Is dat een probleem? Nee, onze technicus kan dat aan. Zal hij mijn deur beschadigen? Nee, helemaal geen schade. Hoe opent hij het dan? Speciaal gereedschap. Professionele technieken. Zoals slotpikken? Zoiets. Ja. Hoe weet u dat ik daar woon? Goede vraag. We controleren identiteit. Dat is logisch. Veiligheidsredenen. Precies. We zijn daar voorzichtig mee. Ik heb mijn portemonnee bij me. Perfect. We hebben een foto-id nodig. Hoeveel gaat dit kosten? De buitensluitservice is €85. Is dat het totaal? Ja. Vast tarief voor Neemt u creditcards aan? Ja, contant of kaart. Mooi. Wilt u ook een nieuwe sleutel laten maken? Dat is een goed idee. Dan heeft u een reservesleutel. Hoeveel kost een sleutelkopie? €15 per sleutel. Maak dan maar 2 reservesleutels. Slim, geef er één aan een buur. Dat ga ik deze keer zeker doen. Leer van deze ervaring. Zeker weten. De technicus heet John. Hij belt 5 minuten van tevoren. Dank u zoveel. Blijf veilig. Hulp is onderweg. Ik waardeer het echt. Een verhuisbedrijf inschakelen voor de verhuizing. Quick Move Company. Hoe kan ik helpen? Hoi, ik wil graag een verhuizing plannen. Geweldig. Wanneer verhuist u? Volgende zaterdag, de 15e. Dat is over een week. Is dat genoeg van tevoren? Laat me even de beschikbaarheid controleren. Ik hoop dat u niet volgeboekt bent. We hebben een plek in de ochtend. Perfect. Hoe laat? We kunnen om 8 uur beginnen. Dat is vroeg. Maar goed, Vroeg beginnen is beter voor grote verhuizingen. daar ben ik het mee eens. Van waar verhuist u? Rivierweg 500. Het is een appartement. Op welke verdieping? 3e verdieping. Geen lift. We kunnen trappen aan. Kost dat niet extra? Een kleine extra vergoeding voor trappen. Hoeveel extra? €50 voor 3e verdieping of hoger. Dat lijkt me redelijk. Waar verhuist u naartoe? Tuinlaan 750.
Is dat een huis of appartement? Een huis deze keer. Gefeliciteerd met de upgrade. Dank u wel, ik ben opgewonden. Hoeveel kamers heeft uw huidige woning? Het is een appartement met 1 slaap. Hoeveel meubels heeft u? Een bed, een bank, een eettafel, een bureau. Grote items? Een grote televisie en een zware boekenkast. Die kunnen we aan. En verhuisdozen? Heeft u uw eigen dozen? Nee, ik moet nog wat kopen. We verkopen verhuisdozen. Hoeveel kosten ze? €3 voor klein, €5 voor groot. Ik heb misschien 20 dozen nodig. Een mix van maten is het beste. 10 klein en 10 groot dan. Dat zou moeten werken. Hoeveel kost de verhuizing zelf? Voor 1 slaapkamer ongeveer €400 tot €500. Is de trappenvergoeding daarbij inbegrepen? Ja, alles inbegrepen. Hoeveel verhuizers komen er? 2 verhuizers en 1 vrachtwagen. Hoe lang duurt het? Meestal 4 tot 5 uur. Moet ik helpen? Nee, u kunt gewoon toezicht houden. Dat is heel fijn. Ik ben opgeleid. Verhuizen is stressvol, wij maken het makkelijker. Dank u wel. Tot zaterdag. Tot zaterdag om 8 uur. Pechhulp bellen na autopech op de snelweg. Roadside Rescue, hoe kunnen we u helpen? Help, mijn auto is kapot. Blijf kalm. Waar bent u? Op de snelweg. Route 95. Welke richting? Noord of zuid? Richting noorden. Ziet u kilomeetpaard? Laat me kijken. Kilometer 47. Kilometer 47 neerwaarts. Genoteerd. Ik sta op de vluchtstrook. Goed. Bent u veilig? Ja, ik sta uit het verkeer. Blijf in de auto als het kan. Is dat veiliger? Ja, vooral op de snelweg. Oké, blijf erin. Wat gebeurde er met uw auto? Hij stopte gewoon plotseling. Ging er een waarschuwinglampje branden? Het motorlampje knipperde. Timmerend? Dat is niet goed. Is dat ernstig? Het kunnen motorproblemen zijn. Kan het onderweg gerepareerd worden? Waarschijnlijk moet hij gesleept worden. Naar waar gesleept? Heeft u een voorkeursmonteur? Niet echt. Ik ben nieuw in dit gebied. We kunnen hem naar een erkende garage brengen. Is dat inbegrepen bij mijn lidmaatschap? Slepen tot 50 kilometer is gratis. Dat is een opluchting. Heeft u uw lidmaatschapskaart? Ja, het nummer is RR44566. Laat me dat controleren. Gevonden. Hoe lang duurt het voordat hulp komt? Ongeveer 30 tot 45 minuten. Dat valt mee. Oproepen op de snelweg krijgen voorrang. Wat moet ik doen terwijl ik wacht? Zet uw alarmlichten aan. Die staan al aan. Heeft u waarschuwingsdriehoeken? Ja, in mijn kofferbak. Zet er 1 achter uw auto. Hoe ver daarachter? Ongeveer 50 meter. Ik doe het nu meteen. Let goed op het verkeer. Dat doe ik zeker. De sleepwagenchauffeur heet Tom. Belt hij mij? Ja, wanneer hij 10 minuten weg is? Wat is zijn telefoonnummer? 055 9876 voor het geval dat. Ik heb het opgeschreven. Blijf veilig. Hulp is onderweg. Dank u zoveel. Ik waardeer het. Naar de garage voor een petempend remgeluid. Goedemorgen. Welkom bij Centraal Autoreparatie. Goedemorgen. Mijn auto heeft aandacht nodig. Wat lijkt het probleem te zijn? Hij maakt een vreemd geluid. Wat voor soort geluid? Een schurend geluid als ik rem. Schurend? Dat is zorgwekkend. Is het serieus? Waarschijnlijk uw remblokken. Wat gebeurt er als ik het negeer? De remmen kunnen falen. Dat is gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Goed dat u kwam. Ik had eerder moeten komen. Hoe lang maakt het al dat geluid? Ongeveer een week. De blokken zijn misschien helemaal versleten. Kunt u het vandaag nog controleren? Laat me ons schema even bekijken. Ik kan wachten als het nodig is.
We kunnen er binnen een uur naar kijken. Dat is perfect. Ik heb uw sleutels nodig. Hier zijn ze. Wat is uw telefoonnummer? 055 1234. Ik bel als we meer weten. Hoeveel kost dit meestal? Remblokken kosten ongeveer 150 tot 250 euro. Voor alle 4 de wielen? Dat is voor 1 as, voor of achter. En als ik allebei nodig heb? Ongeveer het dubbele. Rond de 400 tot 500 euro? Ja, voor een complete rembeurt. Is arbeidsloon daarbij inbegrepen? Ja, onderdelen en arbeidsloon. Hoe lang duurt de reparatie? Ongeveer 2 tot 3 uur. Kan ik hier wachten? Ja, we hebben een wachtruimte, Is er koffie? gratis koffie en wifi. Dan kan ik wat werk doen. Veel klanten doen dat. Wat als er nog iets anders mis is? We bellen voordat we extra werk doen. Geen verrassingen? U keurt alles eerst goed. Dat waardeer ik. We zijn eerlijke monteurs. Dat is moeilijk te vinden. We bestaan hier al 20 jaar. Goeie reputatie dan. We doen ons best. Ik zal in de wachtruimte zijn. Ik kom u zoeken met nieuws. Dank u wel. Ik vertrouw u. We zorgen goed voor uw auto. De elektriciën bellen na een stroomstoring. Red Spark Electrical, hoe kan ik helpen? Hoi, ik heb dringend een elektrici nodig. Wat is het probleem? De helft van mijn huis heeft geen stroom. De helft van het huis? Dat is ongewoon. De woonkamer en keuken zijn donker. En de andere kamers? De slaapkamers hebben nog stroom. Gebeurde er iets voordat de stroom uitviel? Ik stak een nieuw apparaat in het stopcontact. Wat voor apparaat? Een elektrische kachel. En toen viel de stroom uit? Meteen. Het klinkt alsof u een zekering liet door. Wat is een zekering precies? Het is een veiligheidsschakelaar in uw meterkamer. Ik weet niet waar dat is. Meestal in de kelder of garage. Ik heb een kelder. Zoek naar een grijze metalen kast. Laat me even kijken. Heeft u hem gevonden? Ja, ik heb hem gevonden. Open het deurtje. Oké, gedaan. Ziet u de schakelaars? Ja, heel veel schakelaars. Staat er één in het midden, anders dan de rest? Ja, één staat in het midden. Zet hem helemaal uit. Oké, gedaan. Zet hem nu weer aan. De lichten zijn terug. Probleem opgelost. Dat was makkelijk. Een veel voorkomend probleem met elektrische kachels. Waarom gebeurde dit precies? Het circuit was overbelast. Te veel dingen aangesloten? Precies. Elektrische kachels gebruiken veel stroom. Wat moet ik anders doen? Sluit de kachel aan in een andere kamer. Een kamer met minder apparaten? Ja, op een ander circuit. Ik begrijp het nu. Gebruik hem niet terwijl de magnetron aanstaat. Gebruiken beide veel stroom? Ja, samen laten ze de zekering doorslaan. Goed om te weten. Heeft u een servicebezoek nodig? Ik denk het nu niet. Bel ons als het opnieuw gebeurt. Dat zal ik doen. We kunnen ook uw elektrische paneel upgraden. Is dat duur? Ongeveer 1500 tot 2000 euro. Misschien later. Gewoon een optie voor de toekomst. Dank u voor het oplossen van mijn probleem. Graag gedaan. Telefonisch geholpen. U heeft me een servicebezoek bespaard. Daar zijn we voor. Bel gerust als u meer hulp nodig heeft. Dat zal ik doen. Fijne dag. Verder. U ook. Tot ziens. Een gebarsten telefoonscherm laten repareren. Hallo, welkom bij PhoneFix Pro. Hoi, mijn telefoonscherm is gebroken. Laat me even kijken. Hier is hij. Wow, dat is een lelijke barst. Ik liet hem vanmorgen vallen. Op beton? Ja, met het scherm naar beneden. De ergste manier om een telefoon te laten vallen? Ik weet het. Ik ben er echt van in de war. We kunnen dit zeker repareren. Echt? Dat is geweldig nieuws. Het is een iPhone 12, toch? Ja, dat klopt.
We hebben het scherm op voorraad. Hoeveel kost het? €150 voor de schermvervanging. Is dat inclusief arbeidsloon? Ja, onderdelen en installatie inbegrepen. Hoe lang duurt het? Ongeveer 45 minuten. Zo snel. We zijn heel ervaren. Kan ik hier wachten? Natuurlijk, we hebben stoelen. Verlies ik gegevens? Nee, al uw foto's en apps zijn veilig. Dat was mijn grootste zorg. We vervangen alleen het scherm. Wordt er verder niets aan? Correct, alleen het fysieke scherm. Werkt de telefoon verder nog? Laat me testen. Ga uw gang. Het touchscreen reageert nog. Echt waar? Ja, sommige barsten beïnvloeden de werking niet. Het is gewoon lelijk en gevaarlijk. Het glas kan uw vingers snijden. Ik ben heel voorzichtig geweest. Goed, we lossen het vandaag op. Biedt u garantie aan? 90 dagen garantie op reparaties. Wat dekt dat precies? Als het scherm faalt, gratis vervanging. Dat stelt me gerust. Kwaliteitsonderdelen en gegarandeerd werk. Zou ik een screen protector moeten nemen? Zeker aanbevolen. Hoeveel kost dat? €20 voor gehard glas. Voeg dat toe aan mijn reparatie. Slimme keuze, voorkomen is beter. Geen valpartijen meer. Overweeg ook een goede hoes. Ik had een hoesje, het was niet genoeg. Sommige hoesjes beschermen beter dan andere. Ik zal naar uw hoesjes kijken. We hebben veel opties. Laten we eerst het scherm repareren. Dank u zoveel. Ik begin meteen. Over 45 minuten ben ik terug. Ik zal wachten. Een taxi boeken voor een vroege vlucht. Hallo, City Taxi Services. Hoi, is dit het taxicentrum? Ja, dat klopt. Hoe kan ik helpen? Ik wil graag een taxi boeken. Voor nu of voor later? Voor morgenochtend. Hoe laat wilt u opgehaald worden? 6:30 ochtends. Dat is best vroeg. Ik moet een vlucht halen. Waar moeten we u ophalen? Hoofdstraat 200. Is dat een huis of hotel? Het is mijn huis. En u gaat naar het vliegveld? Ja, de internationale terminaal. Hoe laat vertrekt uw vlucht? Om 9 uur 's ochtends. 6:30 ophalen zou goed moeten werken. Is het vliegveld niet ver hier vandaan? Ongeveer 30 minuten rijden. En met verkeer? Om 6:30 is het verkeer licht. Dat is een opluchting. U komt rond 7 uur aan. 2 uur voor mijn vlucht. Perfect voor inchecken en veiligheidscontrole. Hoeveel gaat dit kosten? Het vliegveldtarief is een vast bedrag van €35. Geen meter? Vast tarief voor alle vliegvlerteren. Dat is handig. Geen verrassingen met verkeer. Dat vind ik fijn. Heeft u een terugtaxi nodig? Nee, ik weet niet wanneer ik terugkom. U kunt vanaf het vliegveld bellen. Hoe ver van tevoren? 30 minuten van tevoren is genoeg. Makkelijk te onthouden. Waar ons nummer 555 taxi. Ik zet het in mijn telefoon. Hoeveel passagiers morgen? Alleen ik. Bagage? 2 koffers. Elke maat past in onze kofferbakken. Helpt de chauffeur met de tassen? Absoluut. Dat is heel behulpzaam. Wat is uw naam voor de boeking? Sarah Johnson. Telefoonnummer? 055 789. De chauffeur belt wanneer hij aankomt. Om 6:30? Een paar minuten van tevoren. Meestal. Perfect. Kan ik met kaart betalen? Ja, kaart, contant of mobiel betalen. Uw boeking is bevestigd. Dank u zoveel. Fijne vlucht, mevrouw Johnson. Dank u wel. Tot morgen. Boodschappen laten bezorgen aan huis. Freshmart bezorging, hoe kan ik helpen? Hoi, ik wil graag een bezorgbestelling plaatsen. Geweldig. Bent u een geregistreerde klant? Nee, dit is mijn eerste keer. Welkom, ik help u meteen. Hoe werkt het precies? U vertelt me wat u nodig heeft. Via de telefoon? Ja,
of u kunt onze app gebruiken. De telefoon is makkelijker voor mij. Geen probleem. Wat heeft u nodig? Basisboodschappen voor de week. Laten we beginnen met zuivel. Wat melk heeft u nodig? 2 liter melk. Volle, halfvolle of magere melk? Halfvolle, alstublieft. En eieren? Ja, een dozijn eieren. En brood? Volkorenbrood. Ik heb ook fruit nodig. Wat voor fruit? Appels en bananen. Hoeveel appels? 6 appels. En bananen. 1 tros. Ongeveer 5 bananen. Rijp of groen? Een beetje groen. Ze rijpen thuis wel. Goed idee. Groente. Wortels, broccoli en tomaten. 1 zak wortels. Ja, en 1 strong broccoli. Hoeveel tomaten? 4 of 5 tomaten. Iets uit de vleesafdeling? Kipfilet. Hoeveel? Ongeveer 1 kilo. Vers of bevroren? Vers. Alstublieft. Nog iets anders? Rijst en spaghetti. Welke maatzakken? 1 kilo rijst, 1 doos spaghetti. Laat me uw bestelling herhalen. Rauwgang. 2 liter halfvolle melk, dozijn eieren, volkorenbrood, 6 appels, 5 bananen, wortels, broccoli, tomaten, kipfilet, rijst en spaghetti. Dat is correct. Uw totaal is ongeveer €45. Dat klinkt goed. Bezorgkosten zijn €5. Dus €50 totaal? Ja, wanneer wilt u de bezorging? Vandaag als het kan. We hebben een slot om 4 uur 's middags. Dat werkt voor mij. Wat is uw adres? Zonsondergang Boulevard 75, appartement 12. De chauffeur belt wanneer hij aankomt. Betaling bij bezorging of nu? Bij bezorging, kaart of contant. Kaart. Dank u wel. Bestelling bevestigd voor 4 uur. Dank u zoveel voor uw hulp. Graag gedaan. Geniet van uw boodschappen. Een klein foutje maken tijdens de tales. Goedemorgen, klas. Goedemorgen, juf. Vandaag oefenen we met de verleden tijd van werkwoorden. Ik hou van grammaticalessen. Echt? De meeste studenten niet. Ik wil perfect Nederlands leren spreken. Dat is een geweldige instelling. Dank u wel, juf. Laten we beginnen met een oefening. Ik ben er klaar voor. Vertel me wat u gisteren deed. Gisteren, ik ga naar het park. Bijna, maar er zit een kleine fout in. Een fout? Waar? Het werkwoord gaan is Wat betekent onregelmatig precies? Het volgt niet de normale regels. Dus ga was fout? Ja, de verleden tijd is ging. Ik ging naar het park. Perfect, dat is correct. Het Nederlands is soms verwarrend. Onregelmatige werkwoorden zijn lastig. Hoeveel onregelmatige werkwoorden zijn er? Ongeveer 200 veel voorkomende. 200? Dat is veel. Maak u geen zorgen, u leert ze geleidelijk. Hoe kan ik ze onthouden? Oefening en herhaling. Kunt u meer voorbeelden geven? Natuurlijk, eten wordt dat. Ik had ontbijt vanmorgen. Uitstekend, nog een. Wat is er met zien? Zien wordt zag. Ik zag een film gisteravond. Perfect, u leert snel. Ik begin het te begrijpen. Fouten maken hoort bij het leren. Moet ik me niet schamen? Nooit, fouten helpen u vooruit. Dat maakt me al wat rustiger. Elke vloeiende spreker maakte ook fouten. Zelfs moedertaalsprekers? Absoluut, iedereen maakt fouten. Ik blijf oefenen. Dat is de juiste instelling. Dank u voor uw geduld met mij. Dat is mijn taak. Blijf proberen. Dat zal ik doen. Gisteren ging ik naar het park. U heeft het nu onder de knie. Ik hou van Nederlands leren. Een vreemd geluid 's nachts en een kat gevonden. Hoorde je dat? Wat hoorde ik? Dat vreemde geluid. Ik hoorde niets. Luister eens goed.
Daar is het weer. Oh, nu hoor ik het ook. Wat denk je dat het is? Ik weet het niet zeker. Het klinkt raar. Het komt uit de keuken. Laten we gaan kijken. Ik ben een beetje bang. Wees niet bang, ik ga eerst. Wees voorzichtig. Ik loop langzaam. Kun je iets zien? Het is donker hier. Doe het licht aan. Oké, het licht is nu aan. Zie je iets vreemds? Wacht, ik zie iets bewegen. Wat is het? Het is een kat. Een kat? Ja, een klein grijs katje. Hoe kwam een kat binnen? Misschien door het raam? Het keukenraam stond open. Dat verklaart het. Wat is de kat aan het doen? Hij eet iets. Ons eten? Hij vond het brood op het aanrecht. Slim klein katje. Hij ziet er hongerig uit. Arm ding. Het is waarschijnlijk een zwerfkat. Zullen we hem laten blijven? Alleen voor vannacht? Het is koud buiten. Ik geef hem wat melk. Katten houden van melk, toch? Ik denk het wel. Laat me een kommetje zoeken. Hij is zo schattig. Hij spint nu. Dat betekent dat hij blij is. Hoe zullen we hem noemen? Wat dacht je van middernacht? Omdat we hem 's nachts vonden? Precies. Ik hou van die naam. Misschien moeten we hem houden. Wil je echt een huisdier? Kijk naar die ogen. Hij is inderdaad heel schattig. Welkom thuis. Middernacht. Ik denk dat we nu een kat hebben. Het beste vreemde geluid ooit. Daar ben ik het mee eens. Weekendplannen maken met wandelen? Hey, heb je plannen dit weekend? Niet echt. Waarom vraag je dat? Ik dacht dat we iets samen konden doen. Dat klinkt goed. Wat had je in gedachten? Wat doe je meestal in het weekend? Ik blijf meestal gewoon thuis. Dat is saai. Ik weet het. Ik wil actiever zijn. Laten we dan iets leuks plannen. Wat zijn de opties? We zouden kunnen gaan wandelen. Wandelen? Ik ben niet zo fit. Er zijn makkelijke wandelroutes. Misschien. Wat nog meer? Wat dacht je van een film? Wat draait er? De nieuwe actiefilm waar iedereen het over heeft. Ik heb gehoord dat die echt goed is. Zaterdagmiddag? Dat komt goed uit voor mij. En wat doen we op zondag? Ik ben zondag ook vrij. We zouden kunnen picknicken. Een picknick? Waar? Het park bij het meer. Dat klinkt romantisch. Het is rustig en mooi. Wat zouden we meenemen? Broodjes, fruit, misschien wat cake. Ik kan de broodjes maken. En ik neem drankjes mee. Dit is een geweldig plan. Dus zaterdag film, zondag picknick. Perfect weekend. Hoe laat zullen we zaterdag afspreken? De film begint om 2 uur. Laten we om 1:30 afspreken. Bij de bioscoop? Ja, voor de ingang. En zondag? Wat dacht je van 11 uur in het park? Een ochtendpicknick. Ik vind het leuk. We kunnen tot de middag blijven. Als het weer goed is. De voorspelling zegt zonnig. Dan wordt het een perfect plan. Ik ben nu al enthousiast. Ik ook. Tot zaterdag dan. Tot dan, ik kan niet wachten. Welkom bij Star Cinema. Hoe kan ik u helpen? Hoi, ik wil graag filmkaartjes kopen. Welke film wilt u zien? Wat draait er vanavond? We hebben actie, komedie en horror. Geen horror voor mij. Geen fan van enge films? Ze geven me nachtmerries. Wat dacht u van komedie? Wat voor komedie draait er? Lach hardop is heel grappig. Waar gaat het over? Een man die per ongeluk president wordt. Dat klinkt hilarisch. Hij heeft geweldige recensies. Die ga ik bekijken. Welke tijd komt u uit? Welke tijden zijn beschikbaar? 6:30, 7:15 en 10 uur. 7:15 is perfect. Hoeveel kaartjes? 2, alstublieft. Oké, gewone stoelen of VIP? Wat is het verschil? VIP heeft grotere stoelen en meer beenruimte. Hoeveel duurder? Gewoon is 12 euro, VIP is 18 euro. Gewoon is prima. Goede keuze? Een voorkeur voor stoelen? Midden in de zaal. Laat me de beschikbaarheid controleren.
Ik hoop dat er iets goeds is. Rij H, stoelen 7 en 8. Is dat in het midden? Perfect centrum, beste uitzicht. Die neem ik. Wilt u snacks? Wat heeft u? Popcorn, nachos, snoep en drankjes. Een grote popcorn, alstublieft. Met boter Extra boter. en drankjes? 2 middelgrote frisdranken. Welke smaken? 1 cola. 1 citroenlimoen. Perfect. Uw totaal is €38. Kan ik met kaart betalen? Natuurlijk. Tikken of invoegen. Gedaan. Hier zijn uw kaartjes en bon. Welke zaal is het? Zaal 4, door de gang, rechtsaf. Dank u wel. Haal uw snacks op bij balie 2. Begrepen. Dank u voor uw hulp. Geniet van de film. Opnieuw een taal leren als volwassene. Hallo, welkom bij onze taalschool. Hallo, ik wil opnieuw Engels leren. Opnieuw? Heeft u het eerder gestudeerd? Ja, veel jaren geleden op school. Hoeveel jaar geleden? Ongeveer 15 jaar. Dat is lang geleden. Ik ben bijna alles vergeten. Dat is normaal. Maak u geen zorgen. Ik voel me een complete beginner. U herinnert zich waarschijnlijk meer dan u denkt. Dat hoop ik. Waarom wilt u het opnieuw leren? Voor mijn werk? Ik heb het nu nodig. Wat voor werk doet u? Ik werk in internationale verkoop. Engels is daarvoor essentieel. Precies. Ik heb het nodig voor vergaderingen. Hoeveel Engels herinnert u zich nog? Basiswoorden, hallo, tot ziens, dank u wel. Dat is een begin. Maar ik kan geen zinnen maken. Daar gaan we aan werken. Hoe lang zal het duren? Dat hangt af van uw doelen. Ik wil vloeiend spreken. Dat kost tijd en oefening. Hoeveel tijd? Met regelmatige lessen, misschien 1 tot 2 jaar, Dat is een lange verbintenis. maar u ziet snel vooruitgang. Hoe snel? Na 1 maand voelt u zich al zekerder. Wat voor lessen biedt u aan? Groepslessen of privélessen? Wat is het verschil? Groep is goedkoper, privé gaat sneller. Hoeveel kost elk? Groep is €150 per maand. En privé? €50 per uur. Hoeveel uur per week bij groep? Groep komt 3 keer per week samen. En privé? Zoveel uren als u wilt. Ik begin met groepslessen. Goede keuze. Wanneer kunt u beginnen? Zo snel mogelijk. We hebben een beginnersklas die maandag start. Perfect. Lessen zijn maandag, woensdag en vrijdag. Hoe laat? 7 tot half 9 s'avonds. Na het werk? Dat is perfect. Ik schrijf u in. Dank u wel. Ik ben enthousiast om weer te leren. U zult het geweldig doen. Tot maandag. Tot maandag. Welkom terug bij Engels. Wat is jouw favoriete eten? Dat is een moeilijke vraag. Waarom is het moeilijk? Ik hou van zoveel soorten eten. Kies er dan gewoon één. Oké, ik zeg pizza. Pizza? Dat is een populaire keuze. Wie houdt er niet van pizza? Wat is jouw favoriete soort? Pepperoni met extra kaas. Klassiek. Dat vind ik ook heerlijk. Wat is jouw favoriete eten? Ik hou van sushi. Sushi? Ik heb dat nog nooit geprobeerd. Echt niet? Je zou het moeten proberen. Is het moeilijk om te eten? Helemaal niet. Het is heerlijk. Is het rauwe vis? Sommige wel, sommige is gekookt. Ik ben een beetje bang voor rauwe vis. Begin dan met gekookte rolletjes. Wat raad je aan? Een California roll is perfect voor beginners. Wat zit erin? Crab, avocado en komkommer. Geen rauwe vis? Nee, de krab is gekookt. Dat klinkt veilig om te proberen. Het is echt heel lekker. Kook je zelf thuis? Soms, ik hou van koken. Wat kook je dan? Pasta, roerbakgerechten, simpele dingen. Ik kan helemaal niet koken. Iedereen kan het leren. Ik verbrand altijd alles. Begin met makkelijke recepten.
Zoals wat? Roereieren zijn simpel. Eieren kan ik wel maken. Zie je? Je kunt koken. Dat is het enige. Het is een begin. Wat eet je vanavond? Ik maak pasta. Zelf gemaakt? Alleen de saus, pasta uit een doos. Dat klinkt heerlijk. Wil je komen eten? Echt? Dat zou ik heel leuk vinden. Ik leer je koken. Mijn eerste koekels. Neem je eetlust mee. Altijd. Tot vanavond. Advies krijgen bij het kiezen van avocado's. Welkom. Heeft u een mandje of een winkelwagen nodig? Een winkelwagen, alstublieft. Ik heb een grote lijst. Alsjeblieft. Dank u wel. Laat het me weten als u hulp nodig heeft met iets vinden. Waar is het broodgangpad eigenlijk? Pad 3 aan de linkerkant. En de melk? Achterin de zuivelafdeling, Waarom staat melk altijd achterin? zodat u door de hele winkel loopt. Slimme marketing. Het werkt niet. Het werkt. Ik koop altijd extra dingen. Dat is het plan. Waar vind ik olijfolie? Pad 7 bij kookolie en azijn. Dank u wel. Geniet van uw winkelen. Ik ben nu bij de groenteafdeling. Heeft u hulp nodig bij het kiezen? Hoe kies ik een rijpe avocado? Druk er zachtjes op. Het zou een beetje zacht moeten zijn. Niet te zacht, dat betekent overrijp. Deze voelt goed. Perfecte keuze. En bananen? Geel met een paar bruine vlekjes. Zijn bruine vlekjes goed? Het betekent dat ze zoet en klaar zijn. Ik heb vandaag iets geleerd. Winkelen is een kunst. Ik heb alles op mijn lijst gevonden. Klaar om af te rekenen? Ja, welke rij is het kortst? De zelfscankassa is snel. Ik heb nog nooit zelfscan gebruikt. Het is makkelijk. Ik help u. Dank u wel. Scan de barcode van elk item. Zoals dit? Perfect. Leg het in de tas. Het piept. Dat betekent dat het geregistreerd is. Dit is makkelijker dan ik dacht. U doet het geweldig. En groente zonder barcode? Typ de itemcode of zoek op naam. Gewonden. Avocado. Weeg het nu op de weegschaal. Gedaan. Mijn totaal is €47,85. Kan ik mijn spaarpas gebruiken? Ja, scan hem hier. Ik heb €5 bespaard. Goed gedaan. Dank u wel voor al uw hulp. Graag gedaan. Fijne dag. Verder. Het ontbijt delen met een onbekende bij het hotel. Excuseer mij, meneer. Ja? Is deze plek bezet? Nee. Gaat u gerust zitten. Dank u wel. Het restaurant is vanmorgen erg vol. Ja, het is altijd druk om 8 uur. Ik zie, ik kom meestal eerder. Vandaag werd ik een beetje laat wakker. Ik ook. Ik was heel moe gisteravond. Heeft u een lange reis gehad? Ja, ik vloog vanuit Dallas. Dat is ver. Hoe lang duurde de vlucht? Ongeveer 3 uur? Niet te erg. Nee, maar het vliegveld was heel druk. Dat begrijp ik. Vliegvelden kunnen vermoeiend zijn. Ja, en ik moest wachten op mijn bagage. Dat kost altijd tijd. Is dit uw eerste keer in dit hotel? Nee, ik kom hier elke maand voor werk. Oh, echt? Bevalt het u? Ja, heel erg. Het ontbijt is uitstekend. Wat raadt u aan? De eieren zijn heel goed en het verse fruit. Ik zal de eieren proberen. De pannenkoeken zijn ook heerlijk. Pannenkoeken en eieren. Ik krijg honger. De koffie is ook heel sterk. Goed, ik heb sterke koffie nodig vanmorgen. Is het ontbijt inbegrepen bij uw kamer? Ja, ik betaalde €150 per nacht. Dat is heel goede waarde. Daar ben ik het mee eens. Dit hotel is het waard. Hoe lang verblijft u hier? 3 dagen. Tot donderdag. Ik ook. Misschien zien we elkaar weer. Ja, misschien bij het ontbijt. Goed idee. Mijn naam is Maria. Aangenaam Maria. Ik ben David. Aangenaam David. Geniet van uw ontbijt. U ook?
Fijne dag verder. Dank u wel. Tot ziens. Naar de huisarts met verkoudheid. Goedemorgen, gaat u zitten. Goedemorgen, dokter. Wat brengt u vandaag hier? Ik voel me niet lekker. Wat zijn uw symptomen? Ik heb hoofdpijn en keelpijn. Hoe lang heeft u deze symptomen al? Ongeveer 3 dagen nu. Heeft u koorts? Ja, een beetje. 38 graden. Heeft u gehoest? Ja, best veel. Is de hoest droog of vochtig? Meestal droog. Heeft u lichaamspijn? Mijn hele lichaam doet pijn. Dat klinkt als griep. Griep? Is dat serieus? Meestal niet, maar we moeten controleren. Wat moet u controleren? Laat me u eerst onderzoeken. Oké. Doe uw mond open en zeg: Ah, uw keel is heel rood. is dat erg? Het is ontstoken, zeker geïnfecteerd. Wat moet ik doen? Laat me naar uw ademhaling luisteren. Moet ik diep ademen? Ja, adem diep in. Zo? Perfect. Nog een keer alstublieft. Is mijn ademhaling in orde? Uw longen klinken helder. Dat is goed. Wat is de diagnose? Dat wilde ik u eigenlijk vragen. U heeft een zware verkoudheid, mogelijk griep. Heb ik antibiotica nodig? Antibiotica werken niet bij virale infecties. Wat moet ik dan nemen? Rust en veel vocht. Is dat alles? Ik schrijf medicijnen voor uw symptomen voor. Wat voor medicijnen? Voor de koorts en de pijn. Zal het ook tegen de hoest helpen? Ik voeg ook hoestsiroop. Dank u, dokter. Neem de medicijnen 3 keer per dag. Na de maaltijd? Ja, met eten. Hoe lang duurt het voordat ik me beter voel? Reken op ongeveer een week. Moet ik thuis blijven van werk? Ja, rust minstens 3 dagen. Ik zal het mijn baas vertellen. Hier is een doktersverklaring. Dank u wel. Kom terug als u niet opknapt. Dat zal ik doen. Dank u voor uw hulp. Beterschap. Inchecken bij het hotel, met vragen over de kamer. Goedenavond. Welkom bij het Grand Hotel. Goedenavond. Ik heb een reservering. Zeker? Onder welke naam? Thompson. Sarah Thompson. Laat me ons systeem even controleren. Ik heb vorige week online geboekt. Ja, ik heb het gevonden. 3 nachten. Dat klopt. U checkt donderdagochtend uit? Ja, donderdagochtend. Mag ik uw identiteitsbewijs zien? Hier is mijn rijbewijs. Dank u wel, mevrouw Thompson. Is alles goed met mijn boeking? Ja, u heeft een deluxe tweepersoonskamer gereserveerd. Met uitzicht op de stad, toch? Precies, kamer 815 op de 8e verdieping. Dat klinkt mooi. Het is een van onze beste kamers. Ik ben benieuwd om het te zien. Ik heb een creditcard nodig voor incidentele kosten. Wat zijn incidentele kosten? Minibar, roomservice, dat soort dingen. Hier is mijn creditcard. We autoriseren, maar rekenen niets af tenzij u het gebruikt. Dat is logisch. Hier zijn uw 2 sleutelkaarten. 2 kaarten? 1 als reserve, voor het geval u er een verliest. Slim bedacht. Hoe laat is het ontbijt? Dat wilde ik net vragen. Ontbijt is van 6:30 tot 10:00. Waar is het restaurant? Op de 2e verdieping. Neem de lift. Is ontbijt inbegrepen? Ja, volledig buffet inbegrepen. Geweldig. Wat is het wifi-wachtwoord? Oh ja, dat heeft u nodig. Het is welkom 2024. Met hoofdletter W? Ja, hoofdletter W. Het staat ook op deze kaart. Perfect. Heeft u hulp nodig met uw bagage? Ja, graag. Ik heb 2 tassen. Ik roep een piccolo. Hoeveel fooi zou ik moeten geven? Meestal 2 tot 5 euro per tas. Ik houd contant geld klaar. Is er nog iets dat u nodig heeft? Is er een fitnessruimte? Ja, op de 3e verdieping, 24 uur open. En een zwembad? Op het dak,
open tot 10 uur 's avonds. Geweldig, ik zal dat zeker gebruiken. Geniet van uw verblijf, mevrouw Thompson. Dank u zoveel. Als u iets nodig heeft, toets 0. Dat zal ik doen. Fijne avond. U ook? Welkom bij het Crown Hotel. Reflecteren op een bijzondere ervaring tijdens de reis. Weet je nog die vreemde die we bij het ontbijt spraken? Ja, dat was echt een leuk gesprek. Ik vond het bijzonder hoe makkelijk het ging. Soms klik je gewoon meteen met iemand. Deze reis zat vol van dit soort momenten. Dat vind ik ook. Denk aan de loodgieter, die zo geduldig was. En de receptionist die ons zo goed hielp met de kluis. Iedereen was echt heel behulpzaam. Zelfs toen we op de verkeerde verdieping uitstapten. Die man was zo aardig om ons de weg te wijzen. Kleine momenten kunnen een grote reis maken. Dat is helemaal waar. Wat vond jij het meest bijzondere moment? Ik denk het vinden van die kat toen we thuis... Middernacht heeft ons huis meteen levendiger gemaakt. Ik had nooit gedacht dat we een huisdier zouden krijgen. Het leven zit vol verrassingen. Dat is precies wat ik heb geleerd, deze reis. Ik ben dankbaar voor alle mensen die we ontmoeten. Ik ook, van de vriendelijke chauffeur tot de geduldige lerares. Zelfs kleine ongemakken werden mooie herinneringen. Zoals de te veel handdoeken op de kamer. Dat zullen we nog lang navertellen. Elke ervaring voegde iets toe aan deze reis. Ik hoop dat we dit soort avonturen blijven beleven. Dat gaan we zeker doen. Dank je voor deze onvergetelijke tijd samen. Dank jij ook. Ik geniet altijd van onze reizen samen. Laten we altijd openstaan voor nieuwe ontmoetingen. Dat beloof ik je. Op naar het volgende avontuur. Op naar het volgende avontuur. Samen.